Oudskipper Eildert Meter van Huzem en scootjeverslagjouwer Gjalt de Jong jou op het terras in Grauw, dat sneu de eerste SKS-wedstrijd plak vindt, een prognose. Waar maakt het goede kans dit hier? Ik zet hem heel dan op Grauw. Op Grauw? Ja. Ik denk dat Jana Waard, natuurlijk die zit er al jaren, zit hij er wat zijn onderverrotten, Flint die natuurlijk het tweede plakje bezield. Maar die man die ben wel gedreven, die trainen, ik heb de hele winter trainen ze terug. Dus dat kan best wezen dat ze de kapper goed bijhouden kennen, dat de oren komen te vol in het vaarwater zitten, dat ze er misschien als trainer toch zitten kennen van dan gaan wie bij wij en dat er de kappositie pakken. Nou momenteel, ze zijn samen elkaar wegen dat die eerst fit is, die bloot in de top zitten. Die wedstrijd dan, hè? Ja. In totaal, totaliteit weet ik net, maar in zijn totaliteit heb ik toch de kampioenschap wordt versield om Grauw, Snits. En dit skip kon wel eens de verrassing van dit hier worden. Paken Ulbezien de skip natuurlijk wel bezwaren. De Schotje van Langwaar, ja. Ja, ik ben daar heel nieuwsgierig naar hoe dat eraan gaat. Ja, hij is grutter. Hij komt in de nieuwe formule van de SKS komt hij er beter uit. 180 kilometer per uur. En daar hopen wij wat beter mee te kunnen zien. Ja. Maar wij hadden er op Veen vroeger. Ik als vakanist, 2 jaar. Maar wij konden net 4 keer als het zonder plaak. We zijn er nou even met zielen geweest, met meerdere scootjes. En ik denk dat iedereen echt weer, ik denk dat iedereen wel kan toppen. Iedereen kan een verrassing wezen dit hier. Ja, hè? Ja. Ik geloof net dat er een hele slechte tussen zit. Waar hing het er dan van op? Zo, je met helm in de handen hebben, je met de feeling met het schip hebben. En goed team. Een team die de beulen vol razen kennen, krijg het liefst Ulbeck wel eens die van Rink. Maar dat je niet iets zegt, en jongens bij jou elkaar gaan weer en beginnen morgen met je jongen. Dat ben wel de eerste 4 wedstrijd dat we erheen gaan. Daar mag er voortdurend bij wijzen en wat er net bij zit, ja, die krijgt het dreig, denk ik. En een verrassing is geen verrassing als je het voor 6 kent. Dus waar wit waar het wint.